Goeiejoen en welkom bij het Voedselbankjournaal. De finale. Alle producten die je hier zeggen, die hebben jou de aankomende 2 weken met ons inzamelen. In de hele provincie binnen alle jaar acties op touw zetten om zo vol mogelijk wat bij elkaar te garien voor de Voedselbank. En hoe vol dat opsmieten het, dat maakt je onder een van dit programma bekend. Maar als ik sa eens even om je heen zeg, dan denk ik dat de voedselbanken de komende tijd wel even vooruit kunnen. Nikita Braameijer van de Stichting Samenwerkende Voedselbanken Friesland. Hier is dit verwachten. We wisten helemaal niet wat we konden verwachten van tevoren. En dat maakt het ook zo spannend. We hebben hier enorme lange voorbereiding aan zitten. Maar ja, je weet nooit inderdaad wat zo'n oproep teweeg brengt. Maar dit is echt fantastisch. Ja, Klaas de Vries, directeur van de Voedselbank in Ljouwert. Grutsk op wat Friesland de aankomende 2 weken die in het? Ja, ik ben heel erg grutsk wat we die in hebben. Maar de vrijwilligers uiteraard die zich heel erg inspant hebben. Maar ik het publiek wat heel erg goed jong heeft bij de Voedselbank. Daar ben ik heel blij mee. Ja. Collega Arjen de Boer die is van de Joen op Verskaten plakken hier in het gebouw van de Omroep. Arjen, gebeurt er nog wat? Nou ja, ik sta nu bij de haardingang van het Omroep Friesland gebouw. Ja, op dit stuit gebeurt er even niks. Alhoewel, er zit wel een grote vrachtwagen. Volgens mij had hij een heel soort karton doorgebracht. De receptioniste, dag, hallo, je mag ik al wat zien, zeg ik wel. Nou, dan gaan we naar de redactie ta. Even Sjen, goeiedag. En hier zit ik een heel soort zorg eens even. Want vanzelfs zit er een heel soort in de studio bij Diana. Maar matjes even Sjen, wat een doos, een olie banaan. En dit is nog maar een fractie. Hier aan tafel Douwe Boersma, ik welkom. Ja, daar heeft de hele dag ik een blog bijhouden van wat er het al hier nog gebeurd is. Ja. Daar hast dus op een hichte verder wat er al hier op social media gebeurt. Want Verskaten regionale omroepen die hebben op dit stuit een live uitsturing. Ja, want dit wordt er een soort twitteren? Ja, er wordt een heel soort twitteren. En al 2 weken al een heel soort. Er is een gezamenlijk hashtag aanpraat, hashtag VB14. Ja. Nou ja, en het is ongelooflijk hoeveel spullen er binnenkomen is. Dan denk je dat hier een soort is. Maar ik zou bijvoorbeeld een foto van de hal van de mediacentrale. Daar zit RTV Noord graadvol. En weer is de hal voller geworden. Hij zit al hoe meer dan 70.000 producten. Zo. Ik zie daar krijg een tussenstand. De eerste tussenstand van L1, dat is Limburg. 64.000 producten. En zo zie je overal heel volle dozen, maar heel volle spul. Het is een heel mooi hoesje. En Twitter ik nog, hè? Hashtag VB14. Ja, nou, het libbet dus heel bot, deze actie, Nikita. Hoe zou het de aankomende 2 weken belibben? Ja, echt als een wervelwind eigenlijk. Je begint heel voorzichtig, begonnen we eigenlijk met z'n allen. En je ziet ook dat door alle inspanning van iedereen en ludieke acties, dat het langzamerhand die toename van dat voedsel enorm werd. En we op een gegeven moment echt uitkwam wat we gehoopt hadden. Namelijk dat we op een gegeven moment niet meer wisten waar we met het voedsel heen moesten. Ja, en dat is toch fantastisch om te merken dat inderdaad wat je verwacht, dat het uitkomt. Ja. Super. Klaas, door virusje hast alle dagen te vinden. Ja, hoe wie je dat? Ja, dat is hartstikke mooi om te zien hoe de mensen in de aanvang een beetje tijd moesten terugbrengen hier in de kantine. Maar naarmate de tijd ging, toen groeide het maar. En dan hebben we gezien dat de vrijwilligers, de vrienden van de Omroep Friesland en de vrijwilligers van de Voedselbank heel hard werkt hebben natuurlijk de laatste dagen. Ja, dat hadden ze zeker dien. Maar dan is niet al het woordje. Wat gebeurt er nou dadelijk mooi? Ja, er moet nou een proces gebeuren dat het patten worden tussen de voedselbanken in Friesland. En dat binnen er een hele hoop. Ja, want er wie is sprake van mensen denken dat het voor de crisis nog uitdeeld wordt, maar dat is net absoluut, zo. Dat kan het. Nee. Daar ben we nou in feite al maar clear. De laatste pakketten van de voedselbank die binnen voorbereiding. Maar van wanneer is dit dan? Ja, ik zou zeggen januari en letter. Ja. En daar kunnen we wel even maar vooruit. Ik denk dat we de eerste 3 maand hoeven we net volle in te houden, binnen te houden, want we hebben al een hele hoop voor hier verloren. Maar dat wil net zeggen dat mensen niks meer brengen met het, absoluut toch? net, want dat heb ik al eerder zijn. De actie is natuurlijk hartstikke mooi, maar we moeten de mentaliteit bij de mensen hebben dat het nodig is om bij de voedselbank te jan. Nou en in de toekomst. Ja, spietig dat het nederig is, maar het is nederig en dus breng dat God. Ja. Nou ja, wij begonnen hier dus 2 weken lang met die actie en we hebben geen idee wat we verwachten konden. Can you feel it? Now it's coming back. We can steal it. If we bridge jongens. this gap, I can see you through the curtains of the waterfall. When I lost it, yeah, you held my hand, but I tossed it. Didn't understand you
dan moest de koptelefoon net ophouden. Want Ja, dat dat is hier zonder zit familie. hier weer mooi. Maar Willem. Oh, sorry. Well, we rushed it, moving way too fast. Kom maar gewoon. Rushed it, but Maar it's in al je my poeten wat skippen. make this leap through the curtains of the waterfall. Dit is €1000. So say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo. Ik vind het een leuke actie. En mij we dit al in horen? Ja. Dan maak ik mezelf net Ja. nog meer onderkringen. Ja, jammer. Rustig op, Willem. Nou, dank je jongen. Willem de Vries. Voor jij en voor mij. Ja, dat win 12 weken actie in Vogelvlecht. Wat doet dat maar je met je die beelden zo sjuggen? Ja, dat raakt wel echt. Als je dat ziet, dan zie je toch de eenheid. En dat je toch met z'n allen dit voor elkaar krijgt. Dan denk je, joh, we mogen dan trots zijn op ons allemaal dat je dit voor elkaar hebt gekregen. Echt super. Dus luister bij ons, Klaas? Ja, we hebben een hoop voorbereiding instekken met maar het is een lerend twist. We hebben denk ik ons best ding, maar we hebben kring wat we hebben. Prachtig, prachtig. Dus zouden ze het niet correct al die vrijwilligers die te oren de 2 weken in het Spierwest die winnen er 10 vrijwilligers hebben ervoor zorgen dat al het gwot ophellen waard, dat het hier verdeeld waard, dat het sorteerd waard, dat het op een goede plak kwam te staan en dat het ik teld worden, want ja, we willen zelfs ik weten uiteindelijk hoeveel er ophellen is. We hebben Arjen de Boer, je ik even op telcursus stuurt. Arjen, hoe stiet het ervoor met tel? Ja, ik heb geen flauw idee, maar we kind even het vreetje. Dan gaan we hierheen, hè, jongens. Hier wil ik al je lekkere pannenkoeken weer hier bak. Toch Anneke, toch de directeur, toch Reinoud. Had ze direct rennies bij, Jan? Dat is net nederig, want het is een poerbest. Poerbest. Nou, dan geven we gelijk terug naar, zeg dat eventjes, hey, die salto, die heerlijke pannenkoek. En dan komen we hier bij het crisiscentrum. Want Engelien, Do hoort alles bij. Ja, probeer die was volle mogelijk. En dat slaagt tot nu toe heel goed. Maar hoe doe je hem dat? Je hem tellen gewoon in voor in hoeveel pakken ries er binnen komen, hoeveel tubes mayonaise. Dat hebben we in het begin die en toen wie het nog overzichtelijk. Toen hebben we per doos teld hoeveel er erin zitten. Dat hebben we een hele serie dozen hebben teld. Maar, ik jij hem maar. En op een gegeven moment hebben we daar een gemiddelde per doos van maken. En toen hebben we alleen nog maar de dozen teld. Alleen nog maar de dozen. Ja, dus en dan hingen we. Maar is het dan een schatting of weten we dan echt wel hoeveel producten uiteindelijk dat het om gaat? Ja, het is altijd een schatting natuurlijk, omdat je een gemiddelde hebt. Maar dat is wel een redelijk goed gemiddelde. En werd ik een heel soort mensen, sorry dat ik je interrumpeer, maar werd een heel soort mensen nieuwsgierig naar binnen. Van, ja, uiteindelijk maak je dan een bedrag bekend. En Jan Arends, het oude manje zijn, het zou toch mooi wezen als we de €100.000, dat we dat benaderen kunnen. Maar hoe reken je dat dan uit? Nou, we hebben per product een gemiddelde prijs. En dus het aantal producten per doos maal een gemiddelde prijs. Heeft een gemiddeld prijs per doos dus. Het klinkt ingewikkeld, maar het is zo logisch als wat. Ja, toch? Ja, toch? Hartstikke mooi. Nou, weten we dat ook weer, Diana? Ja, geweldig. Hartstikke mooi. En ik kan al een beetje verklappen dat die cijfers... Kom goed. Douwe Boersma, hoe ligt het op de social media? Ja, het is gezellig druk. Hoe al ben die shows begonnen, dus er wordt voor Twitter dat ze al hier zitten zien. Nou ja, en wat ik had al rond 2 weken heel veel bijhouden daarvan. En ik moest wel heel mooi zien in wat voor soort producten al hier binnen kan binnen. Want we gaan natuurlijk een WhatsApp-lijstje maken, want om sommige dingen mag je gewoon. Maar zoals bij Noord bijvoorbeeld een dwarsje van condooms binnenbracht.
Nou ja, Ja. Dat is, als je geen yield verrieten had, dan had je al helemaal geen yield daarvoor. Geen yield voor, nee. En je wil het wel voorkomen dat nog meer moen voet worden matten, om het zo maar even te zeggen. Ja. Nou ja, en ik bijvoorbeeld Starbucks, die komt met al je frappuccino's. Ik ben er net zo bekend bij. Met die flesjes van die... drinken. goed. pallets, koffie. pallets vol. En ze zullen een hele grote bedrijven die echt pallets vol schenken. Ik kom correct nog zien dat in Brabant komen al die meewerkers van die IKEA, maar die bekende blauwe tassen. Dat maakt ze reclame, sorry. Ja. Maar die tassen vol met producten daar te brengen. En dus juist overal gaat het nog steeds terug. Dat is wel een heel mooi gezicht. Ongelooflijk, prachtig. Volgens mij komt hier ik nog van alles binnen. Piet Paulusma, goeiejoen. Ja, goeiejoen. Ja. Wat is dan met de voedselbank? Ja, nou ja, je komt natuurlijk wel eens acties zien, wel vaker. Ik organiseer wel. Dus je hebt alles bij die voedselbank, want het is natuurlijk van mensen die het nodig hebben. En het is mooi dat ze nou weer even goed op elkaar zetten. Ja, nou, het product ruimt de Aroene 2 weken, om er even in die termen te blijven. Joet wie het prachtig mooi waar, dus de mensen die kunnen hier gewoon hinnekomen zonder dat ze wierd worden om die producten nog even aan te leveren. En dat is nou ik live even het waar bij u dan, hè? Ja, zullen we dat in dan? Ja, dat Het even. begon van de morgen natuurlijk maar het ruimwetter. Daarna kwam de zinnen. Als ik dan nooit vannacht zocht, en vannacht eerst nog flink opklarings. Later komen de eerste buien af, vanuit het noorden bij. En dat binnen buien komen ze op tonger, misschien ook wel hagel en windstitten. En de temperaturen zijn 6 of 7 graden. De wind komt vannacht uit het westen bij. Want ja, west, meest west. En die wind die zal krachtig wezen, onthut. Maar in het watergebied wordt het stormig. En later vannacht misschien wel storm, krijgt 809. Dus het wordt een roeg waartype. We beginnen nog heel hoopvol. En dan morgen is de toon uiteindelijk zet. Manier pittige buien, stevige buien, kans op tonger, hagel misschien wel, windstitten, zwieren windstitten. Dat geldt vooral voor het kustgebied. En dan later in de midden, in de joentijd, bekomt het al je wat. Dan krijgen we de opklaringswerk. Temperaturen morgen 8 of 9 graden, heeg natuurlijk. En de wind, manier nog storm in het kustgebied. Morgen in de midden wordt het al je wat rustiger. En de windrichting is west-noordwest. En dan weet je, als het geen winter is, dan heb je vaak dit waartype. Nou, wat ik vaak heb van Christ, de donkere dagen van Christ. Nou, daar beginnen we snel mee. Donker waar, bewolking, ruim, wat lichte ruim, temperatuur 9 graden, de wind uit het westen waai en die zal matig rond vrij krachtig of krachtig wezen, dus is het al wat rustiger. Maar er kan ik nog een combinatie komen met donker waar en met stormig waar. Als we dan een manje teasen en maandje zorgen, temperaturen om het bij de 11 graden, dat is een hege temperatuur. De warmtegolf door het gewoon terug. Zet gewoon terug. We hebben uit een terug ruim, lichte ruim. We hebben een hudde ontbetieden stormige wind. Nou ja, dat binnen de donkere dagen van Christ. Ik door het haast net een vreemd, maar die witte Christ, dat zit er net in, denk ik, hè? Nee, ik dacht juist nog even van, nou, tweede Christ daar misschien wel wat winterse buien, maar die kelt die bloot wat noordelijk liggen. En het geldt uiteindelijk voor heel Europa. Ja, nou, dan moeten we de poeien zoeken, maar helpen. Daarom. Ja, de hashtag producten mooi naam, hè, nog voor de voedselbank. Ja, ik heb het Er listje. komt nooit meer lege hand. Nee, maar het listje hier kregen. En Ja. Geert zet hebben een boodschappen van mijn dochter. En we hebben uiteindelijk olie en babyvoeding. En wat limonade en wat weer nog meer. Nou, schoonmaakspul en dat soort dingen. Dus daar hebben we een peerdwaskers van mij om. Geweldig. Tegen dank dat je weer is, Piet Oké. Paulusma. Ja, uw razende reporter, hij giet als een tornado hier terug het hele gebouw van de Omroep hinnen. Op ziek naar alles wat er nog gebeurt op dit stuit. Arjen de Boer, wie wist? Ja, ergens op de redactie tussen alle dozen. Waarschijnlijk bij de A van Autodrop. Want ja, dat mag ik dan graag wezen. Maar ik zit hier tussen twee totaal uitbluste collega's van de radio. Daar zitten ze dan op de redenbank. Zit even nu te blazen. Nee, dat komt nu nog een keer op. Geert van Thun en Willem de Vries. Jongens, want wat heb je hem echt twee bijzondere weekend achter de rug. Ja, nee, absoluut bijzonder. Ik zou krijgen Willem, het is ongelooflijk leuk. Maar we zijn ook ongelooflijk sloopt, eerlijk gezegd. Ja, hè? Maar dat was natuurlijk een heel mooi avontuur. Maar dat was alle dagen op de radio en op de televisie. Wat is nou een actie, Willem, die tijd echt bijbleun is? Ik hoor van Lieds Grutte gebaren. En ik stier van de week even bij de Bali. Het verhaal is al dien, maar dat vond ik echt een heel mooi moment. Ik kwam de man binnen, gewoon heel simpel klaar. En die zei... die bromt een beetje heel. Ik weet net wat Jermoert is. En Jim Hammett. En hij flop. Niks aan de hand. We leveren dat in. Die man weer al lang weer verdwenen. Tot er niet een gil joeg van... Weet je maar wat daar is het? En dat weer die €1000. Werd we uiteindelijk al je wassen verkocht, hè? Nou, precies. Nou ja, dat vind ik fantastisch. Ja. Gewoon een paar vier is. Op zijn Friesk. Nuchter. Bang. En dan gaan we naar huis. En je reed er maar mee. En dat is echt mooi van deze actie. Want deze actie is gewoon echt. Wat is voor jou een actie? Ik denk met het scootje, denk ik. Ja, dat scootje weer fantastisch. Want ik heb verleden week een toon zien hoe de eerste goederen erin gingen. En ik ben juist hier bij
de onkomstfest. En dan zie je denk ik dat onder nek daar vol tot in de bedstee. Ja, dat vond ik zo leuk. De bedstee zit vol, we kunnen het sliepen. Ja, zo'n scootje. Dan viel je eventjes als aardstaartje die denkt dat voor Sinterklaas door. Dan komt die jongen die boot, dat topje van dat masje. En helemaal vol. Echt super. Maar wat Willem ik zei, die liedse denk ik. Die mensen die hier als particulieren, ik hier van de midden een gezin. En ik zei, nou ja, wij doen dat gewoon als gezin. Een gigantisch ding vol. Ja, dat is toch super. Dat is super. En dat grote verskaat, die gecoördineerde acties, vrachtauto's met je rappels, maar ook die hele liedse dinkies, 2 pakjes koffie. Prachtig. Ja. Mooi. Hartstikke mooi. En Jim zeggen, de actie, het ging de eerste week weer vrij rustig, hè? Ik dacht in het begin echt van, hoe komt dit? Ja, en Tom, we hadden natuurlijk discussieerd erover. Maar wie nog mee? Maar een week is te kwaad. De master te gong helpen. Als het een week dorst, dan komt pas op vreed alles los. En dan moet die acties nog beginnen. Dus die eerste weken haast nodig. Maar de meesten wachten eerst maar die actie kleren is en dan komen ze pas. Dus ik ben met hier. De eerste weken ging zoiets van, nou, ik ben benieuwd wat dit wordt. Ja, we kunnen van alles vregen en razen en roepen op die radio en televisie. Meestal maar het wel doen aan. Ja. En toen begon het te rennen. En dan kreeg ik het gevoel dat het ging zo, maar ja, je weet het nooit zeker. Maar ik denk dat het meer kan. Je maakt meestal waren met je deze die eerste weken voor. Ja, en 2 weken hebben we zien wat er loskwam. En nou aan ze met de voetjes omheen? Nee. Wij gaan nog even terug gaan. Er komen nog prachtige dagen om. We krijgen nog een tweede Chris Duimoy, een geweldige uitsturing van de top 100 finale stem. We hebben nog een top 100. Ja. En we hebben aanstaan even contact. Net als mij nou aanstaan, maar TV Noord, hoe ze het daar doen. Ja, naar de uitslag of naar Roesnak? Nee, naar Roesnak natuurlijk. Wordt het Jereveen of wordt het toch Grace Arjen? Ik weet het net. Ik ben heel benieuwd. We willen het weten. We willen het gewoon weten. Vreeg je het, hè, Diana? Diana, was het vreeg je? Vreeg je naar Roesnak, Diana? Ik zit mijn best dan, Roesnak. Ik zal hem moeten horen. Ja. Prachtig, de man van de radio die dus Arone Wikke bij al die acties winnen. Ben die met een skelter of met een krode bij de Dwarendel gaan. Bedrijven en supermerken die van alles inzamelen. Boeren die spontaan van alles aanbieden. De hele provincie wie in actie om van te zorgen dat deze actie een groot succes wordt. René Koster die is jood op paard om eens te zien hoe de actie voor de etensbanken rint in de provincie. En hij had Griet Wiersma mee. Wat hij mij naam, dames? Hagelslag. Ja, roegeltjes zitten wij dan. Roegeltjes zitten wij dan thuis. We zijn in Dwaaien vlakbij Friendship en daar is Hendrik Westra dwaande mooi 3D-platen. En dan ben ik blij dat ik binnensteer voor het campusstadion. Dat is helemaal geen probleem, Arjen, want je wordt er warm van de dingen die om je heen gebeuren. Als die wijze zoest en zoest roeken, wat ik nou roek, dan weet je het helemaal zeker. We hebben een sportdag. En dan gewoon, hoes aan hoes, indrieën, bij de meesten om te vreken en hebben nog wat voor de voedselbank. Ja, Asje, dat is mooi, ja, dat is leuk. Wij zijn hier in Ljouwert bij Keramiekmuseum De Prinsessenhof. Met een speciale thee-tentoonstelling hebben. Oeh, er zijn andere dingen die ik misschien wat beter ken. Master Shan, dit zijn 10.000 totaal. Maar al je spul, je hebt al je in de voedselbankbus. Voedselbankbus. Als je er goed is, meneer. Doe eens die rijden. Man, maar wat we de hele dag op paard binnen het? Ja. Ja, ik leer me rijden zelfs. Ik verdwaal altijd in supermarkten, maar dan zie ik meer dat ik het voel hier. Ik weet net wat het is. Arjen, Jesper nou goed? Jesper nou goed? Ja, we best al in een band, ik ken al je lawaai. Ja, nee, we proberen nou even om alle machines hier stil te leggen. Oh, je ziet dat ik dit wat omheen halen ken. Dan kun je hem zien hoe vol er al ophalen is. Ik dat man. Is dat lekker omdat... Nee. Nou, roeken wie de hele dag, dat scheelt. Ik vind eigenlijk mag ze ook een pepermuntje-regeling. We zijn toch een cherry, hè? Ja. De man ergens pepermunt lezen. Nou, ik zou zeggen, starten maar, dan geven we die kant op. Wat een stapel, jongen. Prachtig, hè? Ja, prachtig, man. Daar komen ze aan, dat is het scootje uit grauw. Dozen vol. Links, achter, rechts, links, midden. Bedstee, achter, midden, rechts. Waar dan ik maar. Het zijn dozen mooi goed. Ja, prachtige radio en televisie wie het ik de Arone 2 weken. En tal van acties dus rondom in de provincie. Jan Wassens, welkom. Speaker in Tialf. En daar kwam een bijzondere actie uit voor. Ja, dat klopt. Ik heb vorige week vrijdag eerst op mijn eigen school OSG Zevenwolde, locatie Buitenbaan in Heerenveen, een actie opgestart met TH2C. En die kinderen zijn razend in de weer geweest. Die hebben cake gebakken, die hebben spelletjes bedacht. Die hebben zelfs, dat is heel leuk, in Tialf geschaatst. Met een gymdocent die niet kon schaatsen. En Seitje van der Lende was zo aardig om die schaatsles te verzorgen. En daar heb ik vervolgens weer een sponsoractie van gemaakt. Dus uiteindelijk heeft dat €40 opgeleverd. En dat is nog maar een klein bedrag. Want in totaal hebben de leerlingen €500 opgehaald.
We hebben 13 bananendozen vol met goederen opgehaald. En er waren spontaan een aantal collega's van de OSG Zevenwolde. Die hebben hun eigen kerstpakket, zonder te openen, in 1 keer doorgegeven aan mij. En dat waren er in totaal 16. Geweldig. In 1 keer naar de voedselbank. Dus je hebt een hele lading hier al leveren. Ja, dat is helemaal geweldig. Ja. Maar goed, speaker in Tiaf, dat ben je ik. Ja, in je Haroon Weekend, want we winnen een World Cup wedstrijd. Dat klopt, wij kennen elkaar. En En afgelopen weekend hadden wij de World Cup. En daar dacht ik van, nou, misschien kan ik de actie wat uitbreiden. En ik heb besloten om tekeningen die een mevrouw in de Zuidbocht maakt. En die mevrouw woont in Sint-Michiels-Gestel, in het zuiden van het land dus. Ja. En die wilde heel graag iets met die hele grote tekeningen van haar doen. En normaal gesproken is het zo dat schaatsers, een paar jaar terug kwamen die gewoon langs om een handtekening te zetten. En dan kregen ze het exemplaar mee. Ja. Maar ja, zegt ze, sinds dat krachthonk er is, die schaatsers komen niet meer langs. Nee, maar jij hebt die tekeningen niet bij, hè? Ik heb net er 3 mee. En het zijn echt prachtexemplaren, ingelijst door lijstenmakerij van de Schaar in Heerenveen. Kom op met die. En die heeft, ja, hier komen ze. Dit is een hele mooie. Ja, de gebroeders Mulder. Ja, met handtekeningen. Mooie handtekeningen ja, dus. Absoluut. Die staan erop. En, prachtige list eromheen. Ja, dat heeft die lijstenmaker dus heel goed. En die oren, dit is dus 1. Dit is 1. Dan heb ik hier nog ook een hele mooie Bob de Jong. Bob de Jong. Ik mijn handtekening, ook met een handtekening. Prachtige tekening. En de tredder? En de laatste, dat is wel de mooiste, want sportvrouw van het jaar en ook de hele wereld door verkozen als sportvrouw. Ja, prachtig. Irene Wust. Irene Wust, ja, die is helaas nog zonder handtekening, maar die kan ik zeker regelen als er genoeg geboden gaat worden. Precies, want dat is de bedoeling. Ze moeten gefiled worden. Daardoor hebben ze op uw Facebook-site zetten. Ja, ze staan intussen mooie duidelijke foto's op uw Facebook-site. Maar dat je daar bieren kennen, daar in boden worden. En ik op, als je een mailtje stuurt naar voedselbank@omroepfriesland.nl. Het seniormeester vindt het al heel mooi. Nou, dat is hartstikke mooi. Maar er binnen geen boden ben, maar het zit er nog maar correct op. Maar laten we zeggen, we laten tot de Christen erop staan. En dan hopen we dat we een heel mooi bedrag op hebben. Ja, een prachtige actie tegen danken dat je dit doet. En het geld dat komt bij de voedselbank te lenen. Oké, dankjewel. Ja, en er werd nog heel tijd gwot binnenbracht. Vrachtwagen vol, Arjen de Boer? Ja, eigenlijk is die deadline die wie 6 uur. Maar goed, er wordt nog heel tijd wat bracht. Tenminste, dat denk ik. Want ik sta hier in de loods hier achter bij Omroep Friesland. En dan is even Sjen, ja man, actie, hoppakee. Want daar kom je hem krijg wij. Wij komen nu uit Drachtenwaai. Uit Drachtenwaai? Ja. Want je bent van de voedselbank uit Drachten? Nee, ik ben van de voedselbank Stiens. Van de voedselbank Stiens, maar je hebt je gwot op uit Drachten? Joter of Friesland werd en wij komen nu uit Drachtenwaai. Oké, en hoe leeft het in de provincie? Want ik zou je, wat is dit eigenlijk? Nou, dat is een kerststukje, dat has erbij die. Dus, dat kun je toch helemaal niet eten? Nee, maar dat hoort er niet. Nee, dat maakt het niet? Nee, voor de feestdagen, dat is altijd leuk toch? Hartstikke mooi. Even naar jouw collega daar, want wat had je hier al jaren? Nou, dat weet ik niet, al die verrassingen. Al die verrassingen, ja? Want jou rieden dan door de provincie heen, hè? En dan, hoe leeft het in Friesland? Ik heb namelijk het idee dat elke niet het maar een ding en dat is die voedselbankactie. Ja, de meesten dat het wel, ja. Er zijn bepaalde mensen die hebben aan gedachten. Dat we in het noorden hier een probleem met de Sionsberg. Want er zijn mensen die hebben gratis werken. We hebben ze zijn, nou dan jou we daar het eten leveren. Ja, dat kan vanzelfs echt een hele goede actie. Maar ik zou je werkelijk van alles, want wat hebben we hier al hier? Hey, kijk eens. Dat is die bekende babyvoeding. Daar zie je weer heel niet om. Komt hij dan toch misschien nog van het laatste plak hoor? Waar wit. Nou goed, we zullen het oorwachtje. Diana, er wordt dus nog heel tijd wordt er geword brocht. En dat is alleen nog maar een goed teken. Ja, een verrassing? Een verrassing? Ja, er komt nog een verrassing hoor. Nou, ik ben gek op verrassings. Sorry, wat zei je? Appeltjes van oranje. Nou, het lijkt wel Sint Maarten. Die smieten we alles in de rutenhoorn. Maar nou net, hè? Nou net. Ja, dat kan natuurlijk net dat Sint Rutten nog smieten. Maar Arjen de Boer, hij houdt alles in de gaten wat hier in en om het gebouw al hier gebeurt. En mooi dat mensen nog heel tijd die producten dus brengen. Ja, 2 weken lang hebben we actie viert. Dat hebben wij net al in die. Dat hebben haast alle regionale omroepen in Nederland die in. En die actie die kunnen we nou al wissen is een fantastisch succes worden. Ik de collega's van RTV Noord. En zij binnen verliezen hier binnen ze maar die actie uiteindzet. Dus zij binnen eens de initiatiefnemers van deze hele voedselbankactie. En ja, dat is eigenlijk een beetje uit de Haroen zo'n je haast ze kennen. En daar hebben alle regionale omroepen haar dit hier bij ons letten. En we hebben contact met Groningen. Ja, Leeuwarden hier.
mooi Friesland. Hier stad Grun vanuit de provincie Grun. Dag Diane en dag alle mensen in Friesland. Ook hier in Groningen zijn we druk bezig met het inzamelen voor die voedselbankactie. Hoe gaat het bij jullie, Diane? Ja, Marcel Nieuwenweg, het gaat hier hartstikke goed. De hele studio staat vol met mensen en ook met producten. Maar bij jou staat het ook helemaal vol, zie ik. Het staat bij ons bom en bomvol. Als je hier even meekijkt, dan zou je denken... dan hebben ze het zo opgestapeld dat er op één lijn zeg maar een paar dozen staan. Maar dan vraag ik de cameraman Tere om even mee te lopen. Tere is trouwens een mooie Friese naam, hè? Ja, geweldig. Deze kant op. En dan zie je hierachter, het stikt hier van de dozen. En dit is nog maar één hoek van de mediacentrale. Hierachter staan nog meer. Dit zijn allemaal vrijwilligers trouwens van de Voedselbank... die het hele jaar bezig zijn met het inzamelen en met dit goede doel. En nog even een kleine slag naar deze kant maken. Hier gaat het alleen maar verder tot helemaal daarachterin. Dus je ziet, de Groningers die hebben zich van hun beste kant laten zien. Maar ik heb begrepen, vanmiddag las ik iets dat er ook een file stond voor Leeuwarden. Ook allemaal voor die Voedselbank, Diane? Ja, zeker. Het was een gekkenhuis hier in heel Leeuwarden. Heel Friesland was op weg naar de studio om hier de laatste producten af te leveren. Ja, ik weet niet of jij het kunt zien. Ik kan niet zo mooi rondlopen als jij, maar ik kan me wel even omdraaien. Hier ook allemaal vrijwilligers en mensen die spullen gebracht hebben en gesorteerd hebben. Het staat hier vol met dozen. We hebben gigantisch mooie acties gehad. Boeren die wortelen, uien, aardappelen ter beschikking hebben gesteld. Mensen die enveloppen met geldbedragen kwamen brengen, zodat er weer producten voor gekocht konden worden. Een compleet scootje afgeladen vol met producten die hier aankwam varen. Ja, het is echt ongekend. Diana, volgens mij kunnen we de conclusie trekken dat Grunnigers en Fruisen zich van hun beste kant hebben laten zijn. Dat denk ik wel. Hartstikke goed, Dien. Veel succes door. Veel succes nog in Groningen. Mooi. Mooi. Ja, dat weer dus Marcel Nieuwenweg van RTV Noord. Dat dus ik actie viert wordt en dat wordt nog inzamelen wordt. Douwen al die regionale omroepen. Wordt er nog Twitter op #VB14? Ja, er wordt een hele prutte Twitter. En je maait eigenlijk net denken, maar stiekem is het allemaal een beetje in de strijd. Want uiteindelijk word je de omroepbijster die het meeste ophellen. Daar gaat het zelfs net om, maar ja. Ja, nou ik zie je bijvoorbeeld een tweet. Wie zijn de winnaars van de grote VB14 Food Fight vandaag? Ja, maar ja, je moet het ook weer in perspectief zien. De ene provincie had we meer inwoners als de oren. Ja. Maar ik zie wel dat ze bij Wester nog 10 ons zitten scrippen om alles op die in de dozen te krijgen. In Limburg vrezen dat ze de 100.000 producten helden. Dat is een gigantische opbrengst wat dat betreft. Omroep Gelderland die twittert krijgt de 36.000 producten staan er boekt. Dus ja, du merkt dat het oeral nog heel lekker verstart wordt. Ja. En ja, wat eigenlijk oeral speelt, het is hier wil ik zoveel mogelijk zien laten wat er om die voedselbank heen al die gebeurt, de vrijwilligers. En ook de meesten die er gebruik van maken. Ja. Nou ja, dan proberen natuurlijk cliënten, zouden ze nemen, van de kamer te krijgen. Dat valt net altijd in ta. We hadden het eerst thuis gelukkig losslagen. Maar ik zeg dat de collega's van Omroep Gelderland toch wel een heel emotioneel filmpje hier van mensen die echt heel afhankelijk zijn van die voedselbank. Okay. Wat doe jij voor dingen om te bezuinigen? Wat doe je allemaal? Ik eet maar 1 keer op een dag, want de rest is voor Ernst. Wat zeg je? Ik eet maar 1 keer op een dag, want de rest is voor Ernst. Ernst is je zoon. Je eet 1 keer. Of hij moet mee eten. Maar je moet toch eten? Het is er niet. Ja, het verschoren zoest ja, dit gaat terug alles heen wat dat betreft. Ja. Dag, Rob, er zijn actie echt wel een prutte reacties op. Dat je zegt van ja, het is een schande dat dit nodig is in een land als Nederland, in zo'n rijk land. Ik meestal een prutte, meestal niet eigenlijk wel van de voedselbank producten gaan willen, maar die zitten dan correct een paar euro erboven maar wat ze te besteden na en die krijgen dan geen producten. Dus ja, die loerten krijg ik. Ja, dus net alle je positieve reacties. Net alle je positief, maar gelukkig in de meeste wel positief. En je ziet ook dat een hele prutte meesting meidag, als je naar Friesland een onderzoek van vandaag gaat is dat 1 op de 4 Friesen had doen aan deze actie. Ja. En 3/4 van de Friesen die wisten dat deze actie besteedt. Dus dat ben eigenlijk hele mooie getal wat dat betreft. Ja. Verder nog opvallende zaken? Ja, het is wel heel leuk om te zien wat de omroepen al je doggen. Haak een hele leuke foto van. Dit is Drenthe. Die hadden in de supermarkt. Hadden in de supermarkt een boer te staan, dan kist wat keerpje en dan kist er mij op de foto en dat deel op de sociale media. Noord die een hele leuke hier een eigen voedselbank maken.
Dat een is de voedselbankbank. Dit is echt een voedselbankbank. De koers dan complete bank sponsoren. Dan kost de centen Jan en dan waren dit er al je verkocht. En we hebben hier in de hal een fotoscherm te staan. Dus als binnenkamers maar al die producten, dan koers er mij op de foto en dan kamers en die zien dan al je buren. Weet ik een wedstrijd, hoe vol is dat op je foto krijgen koers? Dat wie soms knap lastig. Dit is een squalkoos. Dit is toevallig de squallenbuis uit het waard, maar alle bandjes. Ze staan er net al hierop. Ik kan nog niet bezocht op te tellen, maar dat slagen net helemaal. Nee. Maar deze foto's die staan al hier op je site, omroepfriesland.nl/voedselbank. En die blijven direct even staan. Dus dan kun je even zien wat je jezelf nog beroemdsjoggen. En dan zit ik meer informatie nog op, hè, over die hele actie. Uiteindelijk ga je een live vlog bijhouden. Dat staat erop met wat er al gebeuren hier binnen Omroep en op de sociale media. Ja, en vanzelf straks de stand. Hè. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja, en we houden het nog even spannend. Roek, zal ik wat? Ja, pannenkoeken. Pannenkoeken. Ja, de hele dag al. We zitten hier echt de hele dag al in de pannenkoeklucht. Want er worden pannenkoeken bakt, Arjen? Ja, zeker. Ja, eigenlijk roept het hele gebouw naar bananendozen. Uit zo'n plakje. En dat is Jirre. Want hier wordt de pannenkoeken bakt. Hel je hier een lekkere pannenkoek. Dat vreeg ik me jou trouwens bij Jan Koster. Ben ze echt lekker, Jan? Ik krijg alleen nog maar goede reacties, Arjen. Dus ze moeten wel lekker werken. Wat is het geheim van een goede pannenkoek? Het geheim is eigenlijk Anneke. Want die maakt het beslag en dat doet ze geweldig. Ja, Anneke, jij hebt gewoon al je technische hulpmiddels erbij. Ja, ik doe het zonder kluutjes en dan kun je lekkere pannenkoeken bakken. Maar vertel eventjes, want die pannenkoeken die zijn eigenlijk voor alle vrijwilligers. Hè? Dat is eigenlijk de bedoeling. Alle vrijwilligers die hier joerd binnen en die nou bij de uitsturing binnen, die mij al hier een pannenkoek helpen. Maar ik alle mensen die hier joerd kwamen, daar hingen we al hier een pannenkoek voor. Dus. Hartstikke leuk initiatief. En ik zag hier ook, maar dat hing je blowen, even die Jiske van de andere kant. De ambassadeur, het is Reinoud. Het is net Leonard, joh. Nog één keer dan. Nog één keer dat nummer. Wat? Genoeg maar ter wijze van dijen. Ja, mooi man. Nou, en Reinoud, hoeveelste pannenkoek is dit? Ik denk wel die 150ste denk ik. Het is 221 is dit. 221? Ja, zeker. Ik hou ze bij. Ja. Hey, vertel nog eventjes, dat is de ambassadeur van deze actie. Dat wil zeggen, dat is typisch deze actie. Ja. Want waarom is deze actie zo mooi? Dat is natuurlijk... Het wordt een beetje vergeten dat de mensen minder die gewoon te weinig zin hebben om echt boodschappen te kopen. En dan is het natuurlijk fantastisch dat wij met de Omroep en met alle mensen in Friesland zijn actie op touw zetten. En als het dan 2 weken geleden toen we begonnen zijn, als het dan dat het heel stadig op gang komt. En als het nou shows dat het hele Omroep wel vol zit met dozen, met bananendozen zoals het al zei. En dat het je zo lekker ook naar pannenkoeken, dat is toch fantastisch. Ja, absoluut. Even naar de directeur Jan Koster. Ja, dit is een geweldige actie vanzelf. En dat pakt ik heel mooi uit. Ja, dit is natuurlijk geweldig. Ik bedoel, dit is wat wij wezen willen. Wij zijn onderdeel van die mierskip. We doen het met de mierskip te jaren. En we doen het ook nog voor een heel goed doel. Dus dit is wat regionale Omroep wezen moeten. Dus super. Het is helemaal top deze 2 weken. Ik zag het je al een beetje aan het acrobatiseren. Nou, 1 keer. Een hele hege, ja? Daar gaat hij. Oké, daar gaat hij. Hey, Hatse flatsen, daar wie er toch op net al mee. Nou, dat is lekker hoor. Dit is die van Jan, denk ik. Heerlijk. Heb je maar een pannenkoek hoor? Oké, ja? Oh, gelukkig. Nou, er binnen straks ook nog wel pannenkoeken te krijgen. Ja, het moment is haast daar dat we bekend maken kunnen hoeveel er inzamelen is voor die voedselbank. Klaas en Nikita, ben je een ambitie zenuwachtig ervoor? Wat denk je hem? Wat verwacht je hem? Wat hoop je hem misschien wel? Nou, als ik de laatste dagen volgen heb, dan ging het soms maar een hele grote sprong. En juist wie het opeens werd dat het wat lieketje in te vallen. Toen zitten we nog op 76.000, dat ik het goed herinner je. Maar ik ben zeker dat we het toch hebben. Zeker, ja zeker. Maakt het nog uit wat het is? Of is de actie sowieso wel een succes? Het is een geweldige actie. Ik bedoel, al die sfeer hier, de sfeer die we de hele week op de televisie zien hebben, op de radio, ja, het is fantastisch. Dus iedereen het mijn ding, iedereen heeft zich de volle vlies zetten. En ja, het is materialistisch, het maakt het net zoveel uit. Maar het doet toch wel mooi wezen? Het doet toch wel een kies ervoor, ja, het doet toch wel een beetje een oudknapper wezen, toch? We kwamen met niks. En moet je zien wat we mee mogen terugnemen. Ja. Dan is het echt fantastisch. Ja, dan is het dan mooi. Pieter Zwart, 2 weken geleden ben wij er als Omroep in instapt. Hier stond verwachten dat het hele gebouw haast tot een nokta vol zou staan. Ja, ik hier wel verwachten en natuurlijk ik hoop dat het zo'n soort chaos wordt zo. En we hier wel zitten van, nou ja, we hopen nog wel dat we het harder kennen in het gebouw. Want we hebben ik als scenario's bedacht van, ja, misschien maar we nog uitwikken.
Maar er is wel een beetje uitwiekt, toch? Er is wel uitwiekt en we hebben gewoon, vooral op redacties, nog weer van alles aan de kant scoot en tafels voort en overal zit dus wat alles. Ja, maar er kwamen op een gegeven moment kilo's wortels en siepels en jerappels. Die zag ik hier net. Waar ben die? Goeie vraag, ik weet het net. Maar bij Engelien weer. Engelien regelt dat. Ja, Miranda het hele week onderwijs stond Hutspot bij elkaar. CBD, die zit bij de Borleur. Bij de Borleur. Ja. En we hebben ook al een deel daarvan opgehaald. Omdat het is heel hartstikke zonde om natuurlijk die verse producten zo lang te laten staan nog. Dus er staat al een deel bij de voedselbank van. Die gaat nog mee voor de kerst. Dus daar kunnen de meesten Maar dit is toch echt een voorlopig bedrag wat we aan ze bekend maken? Ja, want nog net alles kind telt worden. Nou ja, we zijn al heel lang op streek met tellen. Dus we hebben al een lijst staan. Dat is ongeveer van een oorlijn dat we het even bijhouden in de computer. Nou, er wordt je nog steeds teld. Nou, Arjen het krijgt nog weer spul binnenhellen. Maar goed, ze staan gewoon, is het grootste aantal is nou wel binnen. Dus ik denk de staan die we nou hebben, daar komt nog wel wat bij, maar geen tiental meer, denk ik. Ik hoor het net meer. Nee. Ik wil het weten, toch? Nee, ik wil nog even douwen. Webist. Dit is dat. Want we hebben juster hier staan in de uitsturing, Arjen, dat die tellen dus op 26.000 euro stier. En dat is een mooi bedrag, maar het voelt me wel een beetje Voelde je een beetje aan. Er binnen nog al je producten bij kwamen. Doodbist ontellen West. Ja, nou, Net daar heb je personeel van. Ja, precies. Ja, wie zit We hebben statistiek erbij. Ja, echt over 50.000 producten ben je. Dus je kent wat dat betreft. Allemaal. Nou, dat is wel applaus. 50.000 producten, allemaal. Nou ja, en dan Just dat de pasta dat heel goed tot de blikgriënte en de ries. De duurdere producten die doet wat minder, maar we hebben wel gewoon babymelkpoeier. Haast zo'n 100 pakken. En dat is natuurlijk er komt nog iemand bij, hè? Die ziet kijk er niet waar nog. Zo. Het gaat om de details. Maar kan ik nog maar babypoeier. Ja, en de mayonaise, maar dat spul werd iets minder broekt als de rest. Die bovenste ben wat dat betreft heel belangrijk daarvoor. Is dat belangrijk? Dus pasta en ries, ben dat echt producten waar een soort verlet van is? Nee, het is heel lang houdbaar. En je kan het heel makkelijk combineren met allerlei sauzen. Dus, en we kunnen het goed opslaan. En je kan er verschrikkelijk veel maaltijden mee maken. Dus dat is echt super. Nou, zullen we het dan? Ja, toch? Zullen we het bekend maken? Ja? Moet gebeuren. Nou, we doen het. Kom maar op met die teller. Dan komen we jongens bij de ton of net. Oh, dan beginnen we natuurlijk ook bij de laatste. Ja, de spanning wordt wel opbouwd. Saus. Oeh, de ton! Yeah! Is er confetti? Is er confetti? 114.136. Dit is mooi. Hoe treft dit je verwachting? Ja. Nou, Nikita, die moet er ook even bij komen. Ik moet helemaal bijkomen van dit bedrag. Haast 115.000 euro. Net een leeuw. En er kan nog meer bij komen, hè? Ja, die schilderijen. Die schilderijen die nog fout worden. Er komt nog meer bij, zo'n Pieterswart. Nou, dit is het voorlopig bedrag in elk geval. Maar er komt nog bij. Prachtig. Ja, geweldig. Jim zal het al hier zwaar hier dat het op goede plakken te lonen komt in elk geval. Dat is best voor. Hartstikke mooi. Ja, dit wie hem dan. De finale uitsturing van het Voedselbankjournaal. Heb je een confetti? Ik heb ook confetti? Nee, maar ja, misschien had er een confetti bracht. Ik bedoel, ja, 115.000 euro. Kom op, zeg. Nee, wij geen confetti. Nee. Nee, dan moeten we er even bij. Ja, pasta omheen. Nee, dat mag je net natuurlijk. Nee. Ik wil trouwens nog wel even een groot applaus voor al die vrijwilligers die te Aron de 2 weken zo ook griezelig hun best doen hebben. Ja, geweldig. En je zelfs alle voor het brengen van al die producten hier naar de studio. En van u alle hier en deze week ik naar het Voedselbankjournaal dat je hem er in de show hebt. Tegen dank. Een hele noffelijke joen. Een goed weekend. Ontzettend. Dag. Hoi. En bedankt. Super. 150.000. Ongelooflijk.